Dames en heren, hartelijk welkom bij een nieuwe vrachtwagenchauffeur aflevering 18 geloof ik aan mijn hoofd. En deze aflevering gaan we verder waar we vorige keer gebleven waren. En dat was met de vracht die we gaan leveren naar... Dat weet ik niet meer. Tot aan de intro. Woo! Let's go! Vrachtwagenchauffeur! Ik ben jouw adviseur! Met een goed humeur, Vincent Chauffeur! Met een goed humeur, zeggen al in die intro. Nou, het is een beetje van afgenomen elke keer. Elke keer die boetes betalen, ik zit in Zwitserland. Het weer is ineens omgeslagen naar donker. Het lijkt net alsof ik in de prehistorie rijd. En ik heb continu aanrijdingen weer. Nou jongens, ongelooflijk. Mensen botsen tegen mij aan, dat is nieuw. Dan hebben ze nieuw. Stuur naar weer raar? Nee, mijn stuur is niet raar. Het is gewoon een bocht. Ik heb het helemaal gehad. Ik ga voor een andere baas werken als het kan, want dit schiet niet op. Continu die stomme aanrijdingen. Dat mensen niet kunnen gedragen op de weg. En ze geven mij een vrachtwagen van 10 meter. Ja, vind je het gek? Daar kan ik toen meer rijden. Dat ding slingert alle kanten. Zo. Ik heb mijn preek weer gehad voor vandaag. Nee, we zijn... Jongens, dat weer. Dat is verschrikkelijk. Heb ik mijn licht nog aan? Ik heb mijn licht serieus nog aan. Oké. Dat is niet goed. Licht aan brengt ongeluk overdag. Zeg ik ook maar hoor, dat weet ik niet. Ik weet niet, en als je me vraagt, Vincent, in welk land zou je nu rijden? Ik zou het niet weten. Het heet Zwitserland. Oh, de lucht klaart ineens weer op. Oké. Misschien het Zwitserse klimaat of zo. We gaan ook best wel hard hoor. We rijden best wel hard. 136 km per uur. Deze vrachtwagen gaat gewoon iets te snel. Dat is wel lekker op zich, want dan zijn we sneller bij de vracht. Maar we kunnen hem op zich in deze aflevering gaan halen. Het was een erg lange vracht, want... Ja, ik heb geselecteerd dat ik lange vrachten ga doen. Hier moet ik een beetje zachter, jongens. Nu ga ik op een 70 door de bocht, hè. Mooi gestopt. Ja, soms doe ik het gewoon echt denk je van... Vince, wauw. Doe dat nog eens, zo'n bochtje. Kijk, en ik heb gewoon zo'n grote vrachtwagen achter mij bungelen... dat ik gewoon amper een bocht kan nemen. Dan dat ik van de eerste rij naar de... Ik moet gewoon allebei de banen gebruiken, anders lukt het gewoon niet. Nou, ik word wel relaxed van de omgeving. Ik bedoel, geniet van de omgeving, hè. We gaan nu richting Bern, zie ik. We gaan dadelijk naar rechts... En als het goed is, ben ik hier wel eens een keer geweest. Ik kan me dit nog wel vaag herinneren. En een stoplichtje. Kijk, dat zien we ook nog eens lekker een keertje. Bern, Milano, Torino. Ik geloof dat we richting Torino moeten, als ik even hier kijk. Torino, Leroy, Merlin. Ja, dat is zo. Nou. Oké, je mag best wel doorrijden, meneer, voor mij. In die groene, lelijke wagen van u. Hij gaat niet eens de bocht om, die vieze aap. Oké, mooi zo. Oh, dit slingerweggetje. Dit kan ik me al te goed herinneren. De slingerweg. Nou, als dat geen boetes wordt, jongens. We gaan er niet voor, maar... Ja, ik kan niet garanderen dat het goed gaat. Oké, ik mag niet inhalen, dus we moeten weer achter zo'n gozer die 20 km per uur gaat. Leuk, gezellig dit. FedEx. Ik zal gelijk even bellen. Naar mijn baas. FedEx. Nooit dingen bestellen bij FedEx. Ze gaan 20 km per uur. Nou, nu gaat hij niet eens hard. Kijk, nu gaat hij niet doorrijden. Achterlijke aap. Welke koetjes langs de weg? Nou ja, langs de weg. Langs de het hek. Ja, nu rijdt hij wel door, hè. FedEx. Dit vind ik een mooie omgeving, jongen. Oh. Daar rechts kan je naar een boerderij of zo. Gaaf. Daar zullen ze wel van die woodlogs, van die zaagselpanelen. Kan je daar waarschijnlijk wel dumpen of zo. Oké, nog een zigzagweggetje. En meneer FedEx zit er voor mijn giegel. Ga nog een keer remmen, kom op man. Kan ik je inhalen? Dit is zo dangerous wat ik nu doe, hè. Dit is zo dangerous. Holy crap. Die Vincent doet het gewoon. Zullen wij tanken? Kunnen wij tanken? Ik moet sowieso tanken nu. Kijk dan, nog een klein streepje.
Ga ik nooit redden. Houd de knop. Oké, we gaan tanken. Ik moet de motor uitdoen natuurlijk, anders gaat het niet goed. Jullie weten net hoeveel er in zo'n tank gaat. Van zo'n vrachtwagen. Dat is, dan betaal je met duizenden euro's. En niet met een briefje van 50, 2x50. Bij een normale auto tank je meestal 40, 50, 60 euro. Ligt eraan wat voor hoeveel erin gaat, weet je. Oké, en we gaan weer door. We hebben getankt. De hele, alles, de brandstofuitgaven worden gedekt door je werkgever. Dat zou mooi zijn. Want hij moet al een boete betalen. Of een schadevergoeding van 22.000 euro. Dan kan hij die, dan kan dat andere bedrag er ook nog even bij. Nou, van FedEx zijn we nu vanaf. Hoop ik. Kijk jongens, die omgeving. Wauw, ik vind het fantastisch gedaan. Echt heel gaaf. Grafisch ziet er best wel aardig uit. Het kan altijd mooier. Ik weet het. Ik denk dat over 10 jaar dat we dan echt een geweldige simulatie zien, jongens. Een realistische simulatie, zeg maar. Ik heb ook gemerkt, er vliegen geen vogels rond in Zwitserland. Meestal zie je nog vogeltjes rond vliegen bovenin. Zie je ook niet. Nou, Zwitserland is, het is wel leuk, want we zitten nu minder op snelweg. Dit is meer een weggetje tussen de natuur. Kriskrassend. En hier ben ik uit mijn hoofd nog niet echt geweest. Ik kan me dit niet meer herinneren, zeg maar. En dat vind ik fantastisch. Als we op plekken zijn geweest die we nog niet hebben gezien. Ik ben ook benieuwd of we op die berg, of we daar ergens op moeten op zo'n berg. Ik denk het zelf niet hoor. Maar het zou wel gaaf zijn. Bergbeklimmen met Vincent. Oké, dit ziet er fantastisch uit. Oh, zelfs de... Ze zijn daar bezig met die hout. Met dat hout daar. Je zag dat ze echt met die graafmachine heen en weer gingen. Dat ging goed. Ja, toch? Gewoon weer op de weg. Ik durf bijna niet te kijken hoeveel schade we hebben, jongens. 12%, jongen. En 5%, ah, het valt mee. Ik denk dat de vorige keer met toen de motor uitviel, dat we erger dingetjes hadden. Ik merkte het al aan mijn stuur, hoor, dat hij niet lekker ging. Ik merkte het gewoon, hè. Toen ga ik in één keer, bam, ik deed pauze wou ik doen en die motor was gelijk defect. En deze, even kijken hoe het stuur raad. Oh shit, ik heb precies hetzelfde probleem als eerst. We gaan toch niet twee keer hetzelfde probleem hebben, jongens? Oh, dan wordt het echt een verschrikking. Oh jee. Ik word er echt heel erg geconcentreerd gaan werken. Oh, oké. Ik mag hier 80. Ik zal me een beetje aan de snelheid houden. Ik doe het gewoon voor het milieu, jongens. En voor de dieren die hier langs vliegen. Ik denk dat er dadelijk een heel groep uilen over gaan steken. Ik heb gewoon het gevoel van die Zwitserse uilen. Oh jongens, ik doe nooit meer wat in Zwitserland. Oh shit. Oeh, nee! Oké. Deze vrouw is best relaxed. Je kan nooit op zijn kop gaan. Nou ja. Half. Schade? Jongens, ik moet beter mijn best doen. Ik weet het. Jullie zitten alleen maar te erger aan me. Maar jullie moeten het nou wel een beetje doorhebben dat ik soms niet kan rijden. En vooral met zo'n... Dit is echt gewoon een klerentruc. Ik zweer het. Het is dat ik auto-onderdelen moet vervoeren. Hè? Maar liefst heb ik gewoon lood in. Blijft tenminste recht staan. Wel leuk die steentjes langs de weg. Zijn het al steentjes? Ik denk paaltjes. Je mag in 50, jongens. Ik kom amper die heuvel op. Want met 50. Ik moet wel een beetje gassen. Voor mij gaan we echt een heuveltje op. Jongens. Oh. Ik moet echt. Potverdomme! God non de ju. Maar iemand zegt tegen mij dat American Truck Simulator in 2014 uitkomt in 19 augustus, maar die komt veel eerder. Ik geloof in mei of juni of juli, een van die maanden. Ik ga hier wel minder hard rijden, jongens, want
dit zijn echt hele scherpe bochten. En ik meen het serieus. Maar wel een prachtige omgeving. Ik zit even te genieten van de omgeving dan dat ik op die weg let. Dat heb je waarschijnlijk vast al gemerkt. Maar ik ga hier heel langzaam rijden. Wel fantastisch. Moet je kijken jongens. Dit toch nooit gezien in mijn serie. Oh wauw jongens. Kan ik niet even uitstappen en even een rondje gaan rennen door die natuur? Dat zou ik fantastisch vinden. Je mag hier 80. Ja, maar hoela. Als ik met 80 door die bocht ga, dan ligt mijn vrachtwagen daar beneden. Oké, moet hij een scherpe bocht maken? Oh, wauw, jongens, dit is fantastisch gedaan. Maar ik vrees dat wij een gedeelte van de berg op moeten. Nee, we gaan onderdoor. Oh, fantastisch. Gaaf, jongens, dit is zo fantastisch gedaan. Geniet. Oh, licht aan, motor defect. Oh nee, niet hier. Niet hier. Dat kunnen we niet in één keer, nee jongens, dat kunnen we niet in één keer doen. Jongens, we moeten doorgaan. We kunnen niet op die motor gaan letten, jongens. Als we hier stilstaan, we gaan dadelijk problemen en we moeten naar weer een dealer. Nee, dat gaat gewoon niet. Oh, maar dit ziet er zo gaaf uit. Hoe kan ik dit nou verprutsen, jongens? Dit kan ik nog. Ik ga gewoon door, jongens. Motor defect, maakt niet uit. Ik wil dit zien. Kijk hier, jongens, ik moet hem inhalen. Waarom is die motor weer defect? Uit het niets. Ik krijg er een kaaskop van. Oké, en ik hoop dat die motor het een beetje uithoudt. Ik weet niet of het kan exploderen en of we echt dood kunnen gaan in de game. Denk ik wel heel ver vooruit. Maar het liefst wil ik zo ver, maar ik druk even op F5. Of een overzicht kunnen zien. Ik ben bang dat ik in Geneve of Geneve, dat ik daar beland als ik dadelijk zeg van ik wil mijn motor laten fixen. Daar ben ik echt heel bang voor. Ik denk het namelijk wel. Nou, ik heb in ieder geval wel die vreselijke bochten gehad, denk ik. Mooi gestopt, Vince. En ik hoop dat we zo snel mogelijk bij een nieuw plaatsje komen. Dat hoop ik echt, echt ontzettend. Want dan kunnen we namelijk daar onze truck laten repareren. Maar mijn motor, ja, hij doet het nog steeds goed. Nou ja, hij draait nog. Het is best spannend nu. Maar elk moment kan het klaar over zijn, hè. Maar hoe verder we bij een stad komen, hoe meer kans we hebben dat we daar... Ja, onze motor kunnen laten repareren. Dat ik dichter bij mijn locatie ben. Het is zaterdag, ik heb nog een hele week hoor. Maar ja, in 2 uur. Oh jee, mijn motor gaat langzamer jongens. Of ligt aan mij? Oh shit. Ik heb het gevoel dat we langzamer gaan. Kan ook zijn omdat we een berg op gaan. We gaan wel relaxed tempo dit. Oké. Ik zie daar beneden. Verschijnt er wel wat in mijn mapkaart. Volgens mij wordt het een plaats. En als het een plaats is, dan kan ik pas mijn motor laten repareren. Jongens, dit klopt niet hoor. Ik ga 100 km per uur, maar ik heb het gevoel dat ik geen 100 ga. Ik denk dat dat de reden is dan waarom die motor stuk is. Waarschijnlijk omdat ik 2 keer omver ben gekanteld. Ik denk dat hij daarom zoiets heeft van nou... Niet meer dat die motor zegt van nou vind ze bekijkbaar, ik ga niet meer functioneren. Groot gelijk. Oh, wat leuk in die omgeving, joh. Er komt een leuke vrouw aan gaan met allemaal auto's weer. Die gaan waarschijnlijk weer naar Mannheim. Oh shit. Mijn motor trekt heel slecht op. Ik kan even stoppen, jongens. Maar dat kost wel heel veel geld, hè? Oh, wat een moeilijke keuze, jongens. We zijn wel bijna bij de plaats. Ik ga toch heel even volhouden. Heel eventjes. Kijk hoe lang mijn motor het volhoudt.
Oh, hier links ga je ook ergens naartoe. Ik vind het een geweldige omgeving, jongens. Zwitserland. Ik heb er nog nooit gereden, blijkbaar, want ik ken het hele gebied niet. En het ziet er zo fantastisch uit, jongens. Het is echt schitterend. Die TNT-wagen denk ik ook van, wauw. Heerlijke omgeving. Zie je? Dat zie je ook in zo'n slakkengangetje. Je zit gewoon heerlijk te genieten van de omgeving. Ja hoor, aanrijding. Ik heb niks gevoeld, er is geen schade. Maar ja, we hebben weer een aanrijding. Huppakee, maak het uit. Alleen moet ik die klootzak weer inhalen. Zwarte Piet. Wauw. En ik zie een prachtig stadje daar. Of een dorpje lijkt het meer, met een klein kerkje. Niet remmen, niet remmen, niet remmen, meneer. De bus, niet remmen. Oh, het zijn toeristen. Boah, toeristen. Aan de linkerkant zien jullie een hele gemene vrachtwagenchauffeur. Bekend van Vincent's vrachtwagenchauffeur. Allemaal foto's nemen natuurlijk. Van een kapotte motor. Oké, zijn we bijna bij het plaatsje. Oh, daar moeten we helemaal niet heen naar dat plaatsje, zie ik. Het zou wel tof zijn als we de hele rit kunnen afmaken met deze defecte motor. Ik bedoel, in 52 minuten moeten we op onze locatie zijn. Dat is zeker... Dat is wel heel apart, als we dat gaan halen. Zullen we het gaan proberen? Maar dan mag ik waarschijnlijk geen één keer botsen. Er mag niks gebeuren. Helemaal niks. Gewoon netjes rijden op de weg. Dit is echt één spannend moment. Ik ben benieuwd. En jullie zeggen, Vincent, ga nou eens wat rustiger rijden. Ik rij rustig, want die motor gaat helemaal niet hard, zeg maar. Oh ja, rechts kan je ook naartoe daar. Zo. We komen nou dichterbij Torino. Ik zie plaatje, jongens, op de map. Ik zie Le Plaatje. En ik denk dat er dadelijk een rotonde komt. Of iets met een ronde cirkel. Ik zie hem daar al, in de verte. En hier moeten we uitkijken dat we weer geen overtreding, snelheidsovertreding doen. Want bij die dorpjes is het meestal wel gevaarlijk. Oh, je mag hier 100. En ik ga 112. Ik ga voor de zekerheid iets langzamer. Precies 100, waarom niet? YOLO. We gaan hier de bocht om en dan zijn we er, jongens. Dan kunnen we zeggen dat we met de helft van de weg, nou iets minder dan de helft, met een kapotte motor deze rit hebben gehaald. Ik hoop niet dat mijn baas boos is. Van, heb je nou weer die motor? Ik heb verdomme €22.000 betaald voor die rit. Twee keer kapotte motor, jongens. Dat is echt een record voor mij. Oh, shit, hé. Kijk, dat stuur. Nu gaat hij weer helemaal naar links toe. Eerst ging hij helemaal naar rechts, nu gaat hij naar links. Ik kan hem iets meer moeten kalibreren. Iets harder moeten knokken ergens tegen, dat hij dan net nog een tikje gaf. Oké. We zijn er bijna, jongens. Torino. Ik hou van dansen en muziek. Viva Torino. Shit, wees nou een mini. Oh, wees een mini voor je apen. Apenkop. Lekker remmen, lekker remmen. Ik zou het ook doen. En de vrachtwagen achter je. Mini, mini. Mini Mouse. Oh, Torino. Torino, la Spagna. Maar het is helemaal geen Spanje. Torino ontdekt. We hebben Torino ontdekt. Mini gaat dus voor mijn hoofd. Het is daar pas rood, niet hier. Kijk, nu moet je stoppen. Goed zo. En nou mag je groen. Groen, groen. Rijden, rijden. Kom op, kom op, kom op. Gas, gas, gas. Oh, man. Verdwijn. Alsjeblieft, dankjewel Mini, dankjewel. Wat een opluchting. En we zijn bijna bij onze bestemming. Het is hier naar rechts. En dan zijn we er gewoon bijna, jongens. Oké, hier naar links. Hallo, ik ben er. Man, man, man. Afgelegde afstand 999 kilometer. We hebben nog aardig veel XP gekregen. Bijna 1000. En we zijn nog steeds level 6. Maar we hebben wel, even kijken, 265
XP eraf gekregen door de boetes. Boete voor schade €3.204. Maakt niet uit. Maakt helemaal niks uit. Dames en heren, dat was een aflevering van het Vrachtwagen voor Vincent. Voor een leuke video, geef een duimpje, vergeet te abonneren. En zie ik je volgende keer terug bij een nieuwe Op de Weg met Vincent. Woo! Let's go, vrachtwagenchauffeur! Ik ben jouw adviseur. Met een